Alsjeblieft. Toch wel koud? Ja, hè? Ja. Goeie reis. Jo, tot ziens. Wij zijn begonnen met het traditionele stempelkasten met het inkt. En dan wie het de handigheid om het kastentje open te gooien en dan het stempeltje te zetten. En wat is er nou zo mooi aan? Het is de motoren, de verschillende motoren, de geluiden van de motoren. Het is eigenlijk een beetje de kick. Wat wil je dan zelf ermee dan? Nee, het kan nou niet meer. Het is, vroeger heb ik ooit wel overwogen om het motorrijbewijs te halen. En ja goed, er wien dan wel wat omstandigheden dat het net teruggegaan is. En dan komt het er net meer van. Alsjeblieft, goeie reis. Wij zijn dus 26 jaar geleden ben we begonnen als mijn gezin met mijn schoonzuster. En toen stien mijn band, hoe liet ze wien, stien op Stoepranen hun eerste stempeltjes altijd aan. Nou, dat is later dat dan uitgegroeid dat hun partners erbij kwamen en inmiddels dan ik de bands ben die hier al even binnen, even Sjen. En ja, zij is een grote groep worden. En nou stopt het Elton niet in de mei. Ja, het is, ik heb gewoon dat ik ophouden wil en er is op dit moment net een van de band die het stok jongen in me wil. Dus dit is de laatste kleer van de hele ploeg. Kun je het verder? Het is net volledig uit te sluiten. Ja. Nou, nee, ik ben er klaar mooi. Nou, misschien in de orenzetting. En ik weet het nog niet. Nou, dat is wel wat. Ik heb begrepen dat de FMC de stempelpost als actieve stempelpost eruit halen wil. En daar meer er een geheime stempelpost van te maken zien. Een geheime? Ja, dus een onverwachte stempelpost in de route.